Deze school was het, geloof ik, waar onze vader ook les gaf. Kijk, er staat nog in het Hebreeuwse letter, staat er Talmud Torah op het gebouw. En ik kan me nog herinneren dat ik wel eens meeging naar een klas, dichtbij waar we woonden. Ja, maar dit is nog de Tweede Boerhavenstraat. Ja, ja, dit is nog de Tweede Boerhavenstraat. Het is ook vlakbij. Ja. En dan mocht ik wel eens mee in de klas in. Dan nam hij een van de kinderen wel eens mee. Dat was waarschijnlijk makkelijker voor onze moeder. Ja, ja. Mijn vader is opgeleid aan het seminarium in Amsterdam in de Rapenburgerstraat. Daar is hij opgeleid tot godsdienstonderwijzer. En hij was voorzanger in een schooltje in de Nieuwe Kerkstraat. En ik kan me herinneren dat de soldaten de trap op gingen en mijn vader kwamen halen. En dus heb ik gezien dat de soldaten mijn vader tussen hun in hadden, mijn moeder erachteraan en meenamen. Ik weet wel eerst dat geluid van die laarzen erop, het bonzen op de deur, iedereen doodsbang. En dan hebben ze hem tussen hun in meegenomen. En dat was een paar maanden, nee, dat was januari of zo. En wij pas. Ik dacht oktober 42. Lea is eerder ondergedoken dan ik. Een paar dagen eerder of een week eerder of zo. En ik kan me herinneren dat zij door iemand opgehaald werd. En een poosje later heeft mijn moeder mij voorbereid dat ik ook weg zou gaan. En dat ik niet moest zeggen dat ik Joods was. Dat ik niet moest mijn naam zeggen. Dat ik uit Rotterdam kwam in plaats van uit Amsterdam. Dat ik nooit naar Artis geweest was, maar wel naar Blijdorp. Dat moest ik zeggen als iemand dat vroeg. Dat ik Elisabeth Overveen heette en uit Rotterdam kwam. Dat werd me heel erg. Ik kon verder niets moest zeggen. Ik heet ook Leni Overveen. Maar het vreemde is dat ik niet weet hoe ik weggehaald ben. Nou, jij was veel kleiner. Ja, maar de reis naar Friesland weet ik heel goed. Oh ja? Ik woonde hier veel Joodse families. Aan de overkant herinner ik me. Merkwaardig is dat ze woonden allemaal aan die kant. En wij waren de enige Joden die aan deze kant van de straat woonden. En op Shabbat gingen wij naar de shul? Nee, of? Nee. We waren niet vroom. We gingen niet naar shul. Behalve als jullie als Jaap bij mitzwe deden op speciale dag op Yom Kippur. Maar we gingen, nee, we gingen niet speciaal naar shul. Vader had op zaterdag, was zijn grote marktdag. Hè? Vader stond op de markt met bananen. We waren echt arme mensen. En toen op een vrijdagavond in september, toen werden de Joden opgehaald. Hier aan de overkant werden ze allemaal opgehaald. Grote vrachtwagen van de Duitsers. Ik zag mijn vriendje Zwaap, heb ik zien instappen in die wagen. Of instappen, hij werd er ingehezen. Toen de volgende dag zei mijn vader, nu gaan we weg, nu gaan we onderduiken. We laten alles staan. We deden kleren aan zonder sterren erop. En jassen over ons heen met een ster. En toen zijn we hier de deur uitgegaan. Zijn die kant opgelopen in de richting van oom Piet van Maris. Die een goede kennis van ons was. Die had ons aangeboden om bij hem te komen onderduiken. En toen op de hoek van de bergweg zei vader, nu doen we onze jassen uit. Doen we over onze arm. Ster niet laten zien op die jassen. En toen zijn we zonder ster dus naar oom Piet van Maris naar de Schieweg gelopen. Ik denk dat ik 11, 12 jaar was toen mij verteld is dat mijn pleegouders, waarvan ik dacht dat het mijn ouders waren, niet mijn ouders waren. En uiteraard vraag je dan waar kom ik vandaan, wie ben ik, hoe heet ik? Nou, waar ik vandaan kwam was Warschau uit het ghetto. Hoe ik heette was Helena Rubinstein en daar hield het verhaal eigenlijk op. Helena. Henja, nee, wacht even. Helena, uit Krakau. Nee, daar ben ik niet. Wacht even, Helena. Nee, schat. Helena Rubinstein. Tsjechostova. Ja. Of Tsjechto. Nee, deze. Helena uit Warszawa. Oh ja, ja. Hebbes. Alleen hier schrijven ze mijn naam anders. Dat is ook wel heel spannend. Samen met mijn taak. Ja.
Nou, meer Halina's, Rubensteins uit Warschau zullen we niet zijn. Als je 50 jaar met niks geleefd hebt, is het heel onwezenlijk om iets terug te vinden. Aangezien je zo wel eens vroeger papieren hebt gezien en nooit geweten hebt wat waar is en niet waar was. En waarschijnlijk intuïtief mijn pleegvader niet heb willen uitzuigen van wat is waar en wat is niet waar. Want ook hij had uiteraard zijn grenzen van wat kan en wat niet kan. Want hij heeft ook familie, zijn zusters in Auschwitz verloren. Dus ik denk dat ik intuïtief heb aangevoeld zover en niet verder. En de rest komt wel eens een keer. Van wat haal ik ermee terug? Niks. Nou, nu zie je dan je naam zwart op weet staan tussen een nog zo'n zootje mensen. En ja, dat is raar, dat is onwezenlijk. Helemaal deze hele reis is wat onwezenlijk. Het komt allemaal een beetje zoals een soort lawine over je heen. Maar ik moet zeggen, tot nu toe kan ik het aan. Dit is dus het huis waar ik gekomen ben toen ik hier als driejarig klein pukkie aankwam. Hier ben ik dus ondergedoken geweest tijdens de oorlog. En ik ben hier gebleven tot ik 18 jaar was. Tot ik ging werken, een studie ging doen voor verpleegkundige. Maar ik heb vreselijk gehuild, dagenlang. Dat heb ik dan ook gehoord natuurlijk, maar ik herinner me toch ook wel. En om me stil te houden, ging mijn pleegvader steeds met me wandelen naar de schaapjes, naar de koetjes. Want buiten was ik stil. En 's nachts sliepen ze om de beurt bij mij, want ik lag alleen maar te brullen. En dat is dus na een dag of 3, 4 ging dat over. En daarna ging ik steeds op de stoel voor de spiegel, want mijn moeder had gezegd, als je dikke rode wangetjes hebt, dan mag je naar mama terug. Toen is mijn moeder naar Leeuwarden gegaan. Op een donderdagmiddag kwam de bericht. Er was iemand in Leeuwarden, maar op een bepaald adres moest moeder haar afhalen. Die heeft hem met de tram gehaald en toen is ze bij ons gekomen. 'S Middags om 5:30, 6:30. Ik weet nog dat tante mij ophaalde uit Leeuwarden bij een adres waar ik gebracht werd. Ja. En dat we met een boemeltreintje naar Dokkum gegaan zijn. Ja. En dat er iemand in de trein zat die mij steeds vroeg, waar kom je vandaan? Hè? Inderdaad. En die gaf mij die wiebertjes om te eten, om mij aan het praten te krijgen. Ja, toen, ja dat weet ik nog. Toen vroeg er iets over hoe vond je het in Artis, weet je wel? En toen zei ik kom uit Rotterdam. Ik ken alleen maar Blijdorp. Maar dat was ook verdacht natuurlijk, ja, dat ik dat zei. Ja. En je heette Elisabeth Overveen. Ja. En dat vertelde je aan iemand, aan iedereen. Ja, ja. En we dat had ik ook goed geleerd. Ik was veel jonger dan de jongste. De oudste dochter was ongeveer 20 jaar ouder dan ik. En de jongste 17, 18 jaar ouder. En de allerjongste 10 jaar oud. Dus ik werd gewoon als een klein, ja, een extra klein zusje opgenomen. En mijn pleegvader, hij was bakker. En toen in die tijd brachten ze zelf het brood rond met een grote mand. En dan mocht ik op de stang van de fiets zitten bij mijn pleegvader. En die wist precies waar er nog meer Joden ondergedoken zaten. En die zaten dan voor het raam ergens boven. En dan wees hij naar mij om die Joden wat moed in te geven. Dat vonden ze prachtig. Dit is het huis waar ik voor het eerst kwam toen ik ondergedoken ben, toen mijn pleegmoeder mij heeft opgehaald uit Leeuwarden. De familie Visser had hier een bakkerij en woonde hier in dit huis. En dit was de voordeur en door dat steegje dan ga je naar de achterdeur. En dat was door die achterdeur, daar kwamen dan alle onderduikers van de aanliggende huizen. Je moet je voorstellen. Wij komen met ons vijven in een huis wat typisch was ingericht voor 3 mensen. Vader, moeder en dochter, oom Pieter, tante Nel en Annie. Wij komen uit een, heb je gezien, een echte volksbuurt en hier was het toch al wat deftiger. Met z'n 8 in een huis wat voor 3 mensen was ingericht was te klein. We mochten niet naar buiten, we voelden ons opgesloten. Jij ging vaak huilen en dan moest jij tot bedaren gebracht worden, want de buren mochten dat niet horen. Dus jij werd schandelijk verwend. Ik werd doodzenuwachtig en ik begon nagels te bijten.
En ik ging enorm stotteren. Dat was echt een onhoudbare situatie. En dan Piet heeft dat gezien en heeft gezegd, mensen, zo gaat het niet langer. We moeten uit elkaar. Dus we zijn toen met jij, oom Piet en vader en ik in de tram hier, hier rijdt een tram, naar Overmaas gegaan, naar het tramwegstationnetje voor Zeeland. En daar zat Plompen en die heeft jou toen meegenomen. Mij wilde die meenemen en ik kwam toen weer terug. Dan moet je je voorstellen dat moeder nam toen afscheid hier van je, voor goed zou laten blijken. En dat heeft ze kennelijk toch niet goed kunnen verwerken, want zij ging in een andere kamer toen wij weggingen. Gommert Klompen kwam in de tijd van de oorlog in Rotterdam. Heeft hij mij gewoon genomen naar Noordwelle, een heel klein dorpje in Zeeland. Hij had van zichzelf drie zonen en ik was eigenlijk de vierde zoon van hem. Hij kwam bij ons als Jopie van Tante Pie. Zo is hij eigenlijk bij ons gekomen. Hij kreeg in één keer een logeetje. Maar dat is gauw vergroeid. Het was gewoon eigenlijk als broer is hij helemaal opgenomen. En we wisten ook niet meer beter of het was gewoon één bij ons. Na al die vele onderduikadressen in Rotterdam kwam ik dan hier bij jullie. Dat was maart 43. Ja. En ik werd gebracht door een meneer. Later bleek dat dominee Bakker te zijn, maar dat wist ik toen natuurlijk niet. Dat was allemaal illegaliteit. Ja. En ik kwam hier als een jongetje van 12 jaar en ik wist me niet zo goed raad. En dominee Bakker zei nog onderweg in de trein vanuit Rotterdam van, moet je luisteren, je bent een stadsjongetje, maar op het platteland moet je handen uit je mouwen stropen en soms meehelpen op het land. Dus ik kwam hier aan en je vader, oom Koen Balt, je moeder, tante Aaltje en je broers Jan en Jippe en Kees, die zaten daar. En jij natuurlijk, ik heb een klein jongetje nog, vijf jaar jonger. Ja, zoiets. En ik herinner me nog dat ik ging naar bed en ik dacht, wat moest ik nou doen? Hè? En dus ik zei, meneer Balt, ik kom uit de stad en ik word morgen wellicht niet op tijd wakker. Wilt u me wakker maken? Ja. Dan kan ik met u mee het land op. En jouw vader zat de krant te lezen. En die deed die krant zo naar beneden en zei, moet je luisteren jongen. Jij gaat morgen gewoon naar school. Ik heb nooit geweten dat jij een Joodse jongen was. Nee. Jij heette voor mij Cor de Boer. Ja. En ik heb na de oorlog gehoord dat je Isaac Lipschitz heette. Dat was ook angstig voor mij hoor, dat weten dat je Isaac Lipschitz heet en je moet uitgeven voor Cor de Boer. Hè, dat verschil, hè, dat die angst van ik mag het niet zeggen, ik mag het niet noemen, niemand mag het weten. Volgens wat mij nu verteld is en ter oren is gekomen, is dit het ziekenhuis wat origineel was toen ik hier geboren ben. In deze straat zouden mijn ouders geleefd hebben. Voor dit gele gebouw zou de muur gestaan hebben. Achter dat gebouw zou de Gestapo gezeten hebben. En ik heb me dus steeds afgevraagd, hoe ver hebben mijn ouders of mijn vader gelopen met een baby in een kussen gewikkeld? Hoe ver kan je lopen zonder dat iemand over je heen rolt van waar ga je naartoe? Maar nu begrijp ik het, als ik hier gewoond heb en daar de muur was, is dat een verdraaid klein stukje. En als je dat precies goed afspreekt met iemand die zo'n kind opvangt, dan moet dit te overbruggen zijn geweest. Misschien in het duister of in het donker of vlak voor nacht. En nu kan ik het allemaal een beetje plaatsen, want dat is iets wat ik me steeds heb afgevraagd. Hoe ver kan die afstand zijn? Maar nu begrijp ik dat het niet zo ver was. Maar het is krankzinnig om hier te staan en hier geboren te zijn en naar huizen te kijken die je niks zeggen. Heel raar. Heel raar. Ik wist niet beter of mijn ouders hebben mij over de muur gegooid na een afspraak met de wijkagent. Ik denk dat dat geweldig flink is geweest om een kind
in te kunnen pakken en te zeggen, oké, hier is de muur, daar is de Gestapo en dit kind doen we weg. Papiertje erin, dit is de naam, geld erbij, dit is voorlopig om dat te eten te geven. In een kussen te pakken, over de muur te gooien en dan maar te bidden en te hopen dat het verder wat zal worden. Wetend dat je zelf niet heel ver meer zal komen. Omdat ik denk dat mijn ouders wisten dat Warschau ten einde zou lopen en dat ze het niet zouden overleven. En ik denk dat er een waanzinnige kracht nodig is om dit te doen. Vanaf het moment dat ik dus over de muur ben gegooid, ben ik dus met die politieagent mee geweest. Die hebben me een aantal jaren verzorgd. Naar mijn idee heel goed, want die één of twee foto's die er dan zijn, zie ik er heel goed op uit. Dus ik neem aan dat ze heel lief voor me waren. Hoewel ze toch met angst voor eigen leven en gevaar voor eigen leven dit gedaan hebben, toch het plan hadden dat als mijn ouders geen geld meer kwamen brengen, dat ze me te vondeling zouden leggen. Dan moesten ze toch maar van me af als ik geen geld opbracht. En mijn ouders zijn dus nog één of twee keer daar geweest om geld te brengen en zijn daarna niet meer terug geweest. Omdat ze toen doodgeschoten zijn en niet meer in staat waren om geld te brengen. Gelukkig was die pleegmoeder toch zo van me gecharmeerd, vond me toch zo'n lief kind, dat ze me toch maar gehouden hebben en toch maar niet op straat hebben gelegd. En dat is denk ik mijn redding geweest, dat ik hier nog zit. Jij kon ook niet in een kinderwagen kijken, want dan zag je zo'n babytje van 9 maand. Ja. Dat ontroerde je ook altijd zo. Ja. He, dat was je broertje. Mm-hmm. Ja. En er is toen later nog een briefkaart gekomen. En die had je moeder vanuit Westerbork gestuurd naar oom Jaap. Ja, die heb ik later gekregen. Ja. En daar staat op, ik zit in, er stond opgeschreven, ik zit in Westerbork en ik ben vol goede moed dat ik, Max heette je vader? Ja, Max. Dat ik Max nog zal ontmoeten. Dat herinner ik me nog. En toen verder was hij al dood. Toen was hij al dood. Toen ik weg moest van mijn milieu, van mijn moeder, heb ik me gewoon afgesloten gevoelsmatig. Dat het minder pijnlijk zou zijn. Mm-hmm. En zij hebben me gezegd, ik mocht tante en oom zeggen. Want zij wisten ook niet beter dan dat het tijdelijk zou zijn. En dat vond ik eigenlijk wel heel fijn, want ik had in mijn gedachten mijn eigen ouders. Ik wilde geen twee paar ouders. Maar dat durfde ik ook niet te zeggen, daarna later ook niet. Want ik was bang om hun pleegouders pijn te doen. Ik heb al die tijd geweten dat ik een pleegkind was. Dat ik echte ouders had. En dat die hopelijk terugkwamen. Dat heb ik altijd geweten. Ja hoor. Want het was, ik zei wel heid en mem, hè? Dat is dan in het Fries vader en moeder. Maar dat zeiden die kinderen ook, die er als hongerevacuees waren. Die vonden het ook prachtig. Hadden thuis hun vader en moeder en die zeiden heid en mem. En dat zei ik ook. Dus ik had ouders en dit waren heid en mem. Betekent wel hetzelfde, maar voor mij niet helemaal natuurlijk. En hier was de kelder waar we dan stiekem naar de radio luisterden die achter de turf verstopt zat. En waar iedereen dan s'avonds door de achterdeur binnenkwam en op krentenkistjes in de donkere kelder hier naar de radio BBC zaten te luisteren. Naar koningin Wilhelmina, dat kan ik me nog zo herinneren. Ik mocht er altijd bij zijn. En ze vonden het juist leuk, die ondergrondse, dat Joodse kind er nou lekker bij zat. Dat is zo'n mascottefiguur, dat vonden ze prachtig. Zo, ben je ooit mee naar de kerk geweest met mijn vader? Nee. Nooit? Dat, kijk, jouw vader heeft nooit enige druk op me uitgeoefend om mee te gaan naar de kerk. Hè. Jouw vader had meer het idee van, ik heb deze jongen, laat ik als Jood onderduiken. Ja. En dan is het niet de bedoeling dat hij als christen wordt opgevoed. Hij moet Jood blijven. Heel vanzelfsprekend voor mij, maar ja, kennelijk was dat niet overal het geval. Ik ben opgevoed als een christelijke. Ze hebben nooit verteld, nooit, dat ik een Jood ben. Maar je moet niet vergeten, dat was de tijd van de oorlog.
En ze waren een beetje bang dat als ze mij vertellen, nou, jij bent eigenlijk niet onze kind, jij bent een Jood. En ik was een kind van 3 of 4. Ik ging iedere zondag naar de kerk met de hele familie. En ik was heel trots daarop, eerlijk gezegd. Ik vind dat een hele mooie gebouw. Ik hou van muziek. En ik vond dat heel mooi, altijd die orgaal en dat muziek. En ook die verhalen vind ik tot nu heel mooi. Je moet eigenlijk een kind zeggen, kijk, jij bent eigenlijk niet een kind van ons. Maar je moet wel verstaan, die mensen waren in een situatie van een grote oorlog. Ze waren hele gewone mensen. Ze hebben dat gedaan om mij eigenlijk te redden, te helpen. Ze hebben me gewoon opgenomen in hun eigen sfeer. Er werd gebeden voor het eten, werd gedankt na het eten. Maar dat was niet zo vreemd voor mij, want er werden thuis broches gezegd en nabrogen en zo. Dat was helemaal niet zo vreemd eigenlijk. Er werd iedere dag een hoofdstuk uit de Bijbel gelezen bij het eten. Wat ook niet zo vreemd voor mij was eigenlijk. Er werd naar de kerk gegaan in plaats van naar shul. Ja. Aan de andere kant dacht ik dat het allemaal maar tijdelijk was. Hier hebben wij altijd gezeten in de kerk. Met de familie, soms daar, soms hier. We hadden hier een bank met een deur erin. En een gesloten bank. Iedereen had zijn vaste plaatsen hier. Dit is de grote kerk op de markt waar we naartoe gingen. Ik kan het me helemaal niet realiseren. Als je dit ziet, dan kan je het helemaal niet geloven dat het... Dat hier zoveel gebeurd is, dat mijn ouders in principe hier ergens doodgeschoten moeten zijn. Dat je daar geboren bent, het is zo waanzinnig. Dat kost tijd om dat, denk ik, te realiseren. Aan de andere kant denk ik dat ik het me niet al te veel moet gaan realiseren. Want anders wordt het allemaal veel te moeilijk. En ik denk dat daar niemand mee gebaat is. Ik moet er wel mee verder. Toen de oorlog ten einde was, zijn er dus mensen gelukkig aan de gang gegaan om te kijken of er nog kinderen waren in Polen. Waar ze die konden vinden en hoe ze die los konden krijgen. Een heleboel gezinnen waren helemaal niet bereid om die kinderen af te staan, behalve met veel geld. Ik ben dus ook losgekocht. En de man die dat gedaan heeft, was rabbijn Drucker, die nu nog in Israël woont, naar ik pas weet. En wat ik me nog heel goed herinner, is dat ik een hele lieve pop van hem heb gekregen. Die ik inderdaad mee naar Holland heb genomen. En waarschijnlijk nog ergens in een kast heb liggen. Heel ver weg, heel diep verborgen. Een lappenpop met een puntmuts. Ich bin zu der Fackler gekommen und habe ihr die ganze Geschichte erzählt. Und sie wollte das Kind nicht geben. Sie ist zu dem Kind sehr stark verbunden. Ich habe sie etwas überzeugt, dass sie das Kind geben soll. Das wird für den Kind sehr gut sein und sie wird gut erzogen werden. Und habe ihr zugesagt, Geld. Damals hat sie sich nach vielen, vielen Gesprächen hat sie sich lassen überzeugen, dass sie das Kind geben soll. Und ich habe ihr Geld gegeben und die Halinka von ihr genommen. Die Halinka hat nicht keinen großen Widerstand gestellt, auch durch diesen, dass ich viele Male dort zu der Familie gekommen bin. Und sie hat mich schon erkannt. Und ich habe das Kind genommen und nachher ist das Kind nach Kinderheim in Zabrze gekommen. Was ich mir davon erinnere, ist auch nicht so verschrikkelijk viel, auch von keine hele nare Dinge. Behalve dat het een huis was met een hele grote tuin
En waar ik met mijn bord eten in de tuin werd gezet. En waar ik mijn handen dan omeens heen sloeg om mijn bord vast te houden. En dat alles wat ik had, en dat was maar pieterpeuterig klein beetje, onder mijn kussen legde, zodat het 's nachts niet gestolen kon worden. Die Halinka is ende 45 naar Zabrze gekomen en was dort een jaar. En dat is de foto ihre van Zabrze, als sie dort gekommen ist. Hier, denk ik, is sie een kind van 4 jaren. Het eerste wat ik vroeg aan mijn pleegouders toen iedereen buiten kwam en de bevrijding was en al die soldaten, de geweldige atmosfeer. Maar toen vroeg ik, mag ik nu weer alles zeggen? Dus ik ben gerend hier over deze brug, daar naartoe waar de winkel was van mijn vriendinnetje. Ik ben naar haar ouders gegaan. Ik heb gerend. Ik zie me nog zelf hier over deze brug rennen, over de zeil. En ik heb gezegd, ik heet helemaal geen Elisabeth Overveen, ik heet Rebecca Overste. Dat was het eerste. Ik zei, mag ik nu weer alles zeggen? En toen, van toen af aan heb ik me voorgenomen, ik hoop dat ik nooit meer iets hoef te zeggen wat niet waar is. Nooit meer te liegen. Ja, ik denk met een beetje, ik hoop dat ze terugkomen en ik, en wat dan? Dan moet ik hier weg. Het was wel een beetje half-half, zo. Als die mensen nou terugkomen, moet je mee. Want dat had mijn pleegmoeder steeds gezegd. Als je ouders terugkomen, ga je mee met je ouders. En ik denk dat je dan als kind niet helemaal weet wat je moet wensen, denk ik. Want je voelt je daar thuis, hè? Je was nog maar 3 en dan ben je 5. Ik kan me nog heel goed herinneren dat ik mijn zus dus voor het eerst zag. Even na de oorlog, neem ik aan, de datum zou ik niet weten. Komt er een auto voorrijden? Nou, dat was toch al iets heel bijzonders, een auto voor. En mijn pleegmoeder die roept mij en die zegt, kom gauw, je zusje is er. En ik zei in het Fries, waar is dat, famke? Ik had een zusje. Ik wist helemaal niet meer dat ik een zusje had. Dat was ik helemaal vergeten. En daar kwam dus Betty, of Rivka dan. Ik herkende haar meteen. Ik heb gezegd, oh, dat is mijn zusje. Ze heet Lea en ze is 2 mei jarig en alles wist ik nog. En ze zei in het Fries, waar is dat famke? Wie is dat meisje? Maar daarna hebben we het haar dus verteld en kwamen we wel more or less geregeld bij elkaar. Nu en dan is een weekend of zo. Iedereen vierde feest, terecht. Ik vierde geen feest. Ik voelde me verlaten. Ik ging op zoek naar mijn gezinsleden. Vader, moeder, mijn broer Jaap die ondergedoken zat in Amsterdam. En mijn broer Alex in Zeeland. Ik ging naar Leeuwarden om de lijsten van het Rode Kruis te bekijken. Ik vond daar geen Lipschitzen. Uiteindelijk kwam ik in Rotterdam bij oom Piet. En daar, nou, daar kreeg ik toch wel een grote klap. Want daar hoorde ik dus dat vader en moeder waren opgepakt. Dat ik wel vermoed had. Maar ik hoorde ook dat Jaap, onze broer, was opgepakt. En dat onze andere broers en zus ook niet terug waren. Maar jij was er nog. En oom Piet had jouw adres. En toen kwam ik hier en toen kreeg ik toch wel een schok. Want jij, ja, jij was hier gewoon een zoon in dit gezin. Tegen meneer en mevrouw Klompen zei je pa en moe. Je voelde je meer broer van Bram, Seel en Jan dan van mij. Je kwam met plaatjes op me af van Jezus Christus. En ik dacht, ja, dit kan toch niet, hè? Daarvoor is de oorlog toch niet geweest. Hè? Daarvoor zijn mijn ouders, onze ouders, toch niet vermoord. En dat vond ik heel moeilijk te verwerken toen. Zij kwamen uit Polen, of mijn pleegvader kwam dus uit Krakau. En gezien het feit dat zijn 2 van zijn zusters en ontzettend veel van zijn familie dus in Polen omgekomen waren, hij en zijn vrouw dus geen kinderen konden krijgen en hij heel graag iets wilde doen voor een Pools-Joods kind. Dat sprak hem meer aan dan een Nederlands kind. Hij vond dat die kinderen dus op de een of andere manier weer terecht moesten komen. Mijn pleegvader die heeft contact gehad met rabbijn Drucker. En ze hebben foto's opgestuurd naar
mijn pleegouders. En toen mochten zij uitzoeken welk kind ze leuk vonden. En toevallig was ik dat. Een kind van 5 jaar, of toen nog 4, was geen staatsbelang. Een weeskind, om die Nederland binnen te krijgen. Mijn pleegvader was niet iemand die dat over zijn kant liet gaan. Als hij vond dat dat kind hier binnen moest, dan kwam dat kind binnen. En in de hoogste regionen kreeg hij geen poot aan de grond. Totdat hij zei, oké, dan ga ik naar koningin Wilhelmina. Daar heeft hij audiëntie aangevraagd. En binnen 14 dagen was ik Nederland binnen. En het leuke was, toen ik Nederland binnen was, toen zei de koningin, ja, maar ik wil dat kind wel eens zien. Dus toen ben ik op Paleis Noordeinde geweest. Ben ik bij koningin Wilhelmina op bezoek geweest. En vond dat zij helemaal geen koningin was, want ze droeg geen kroon. Dus dat was één groot feest daar. Zo heeft hij mijn land binnengekregen. Want anders had ik hier nog niet gezeten, denk ik. Toen het me langzaam duidelijk werd dat mijn ouders niet terugkwamen, wat dus niet gezegd werd, waar niemand over sprak natuurlijk, dat moest je zelf maar voor jezelf uitvinden eigenlijk, langzamerhand. Mm-hmm. Ik heb nog lang gedacht als ik iemand zag op straat, dat is misschien mijn vader of zo. Lezerta Jellet kwam al snel naar de oorlog, stuurde een maatschappelijk werkster, ook om te bekijken zeker of die meisjes goed zaten, de kinderen. En kwamen één keer in het jaar zo ongeveer op bezoek. Het werd van tevoren werd er een briefje geschreven dat men zou komen, die en die datum. Dus iedereen was erop voorbereid en iedereen speelde zo zijn rolletje. De meeste kinderen waren bang om weggehaald te worden op een plaats waar ze even veilig waren. En de meeste pleegouders waren bang dat het kind weggehaald werd. Er werd eigenlijk alleen maar over koetjes en kalfjes gesproken. Met die maatschappelijk werksters. Zeker in het begin. De enige familie die er over was, was een zuster van mijn moeder met haar man. En een baby die in de hongerwinter geboren is, in de onderduik, in hetzelfde huis waar Anne Frank ondergedoken was, maar aan de achterkant. En die oom is op de fiets, toen was er nog waren er geen treinen, nog net na de oorlog, gekomen naar Friesland, want hij had die adressen gekregen om ons op te zoeken. Dus die stond toen plotseling heel onverwacht voor de deur. En dat was voor de pleegouders heel erg schrikken, zal ik je zeggen. Die dachten, oh, dan wordt ze meegenomen. Zelf kon hij ons niet hebben, zei hij. Hij kon niet zo goed voor ons zorgen dan de families waar wij waren. Want hij moest weer helemaal opnieuw beginnen, had alles verloren, moest weer zich helemaal opwerken. Er is een rechtszaak geweest in Amsterdam. Mijn pleegvader moest daar ook heen, de pleegvader van mijn zusje moest er ook heen. Want er was een achterneef van mijn vader, die hadden ook geen kinderen en die mensen wilden ons graag hebben. Het is gebleven zoals het was. De rechter besliste, je haalt de kinderen niet 2 keer bij de ouders vandaan. Toen vond ik dat prettig. Ik weet nog dat hij terugkwam en toen was het, je mag je blijven. Dat herinner ik me nog heel goed. En toen vond ik dat fijn. En ik denk dat dat heel logisch is. Maar achteraf denk ik dat het... Er zijn nog 2 kinderen over van een hele familie. En die laat je apart bij verschillende pleeggezinnen. Nou, ik vind dat zo'n rare beslissing. Terwijl de familie was. Een neef of achterneef, dat weet ik niet zo goed meer. Een Joodse familie die ons graag wilde hebben. Die hebben later 2 andere meisjes aangenomen. Ik heb hier vaak ook met name met meneer Klompen over gesproken. Niet eens zozeer met mevrouw Klompen. Die vond het geloof ik heel vervelend. Dat ik jou toch in mijn omgeving wilde hebben. In een Joodse omgeving. Maar dat vond hij niet goed. Hij vond dat jij een christen jongetje moest worden. Dat de oorlog dit nou 1 keer zo had veroorzaakt. En dat je geen eigen ouders meer had. En ik heb daar, moet zeggen, ik heb er hard voor gevochten. En ik denk ook wel dat ik wel eens onaangenaam geweest ben om jou toch weer bij mij te krijgen in de Joodse omgeving. Ik heb toen op een gegeven ogenblik van meneer Klompen een brief gekregen. Hij schrijft dan, wanneer jullie Alex willen hebben, dan kunt u wel begrijpen als dat die 3 moeilijke jaren in de oorlog hebt moeten overwinnen.
En dat heb ik gedaan zonder vergoeding of wat ook. Dan wil ik hiermee vragen, geven jullie mij dan die onkosten terug? Als jullie daartoe bereid zijn, kom dan praten met mij. En toen er is er iets in mij geknapt. Toen zag ik ineens in dat die religie, die godsdienstige overtuiging dat het een christenjongetje moest worden, af te kopen was met geld. En toen dacht ik, op zijn goed Nederlands, de pot op, nou ga ik zelf iets doen. En ik ben toen eind augustus hierheen gekomen. Ik ben zoals altijd vriendelijk ontvangen door de familie Klompen. En op 1 september heb ik gevraagd, de avond voor 1 september, of ik met jou naar Zierikzee mocht om een oude kennis van mijn ouders te ontmoeten. Nou, dat mocht uiteraard. En toen zijn we met het trammetje gegaan. En toen heb ik jou, ja, dat had geen enkele waarde natuurlijk. Onderweg heb ik jou toen verteld, in Zierikzee heb ik jou verteld, dat ik naar een ander land zou gaan. Dat ik het fijn zou vinden als je mee zou gaan, dat het een lange reis zou zijn. Maar dat je ook terug mocht. Nou ja, dat was natuurlijk een flauw iets van mij. Want wat kan een jongen van 9 jaar dan nog zeggen van nee, ik ga met mijn broer mee. Dus dat had geen enkele waarde eigenlijk. Nou, hij heeft me eigenlijk die tijd, ook in de trein, ook in Frankrijk en op dat boot, heeft hij eigenlijk mij alles verteld. Hij vroeg me ook, wil je met mij naar Israël gaan of wil je hier blijven? En ik heb hem gezegd, ik ga met jou mee. Blijf niet hier alleen. En dan gingen ze samen naar Zierikzee. Maar toen kwamen ze samen terug en toen was dat 10 uur. Die zei, oh, de tram die komt niet meer, hoe ken het nou? En toen, ja, de andere dag natuurlijk ongerust bellen. En ja, toen bleek eigenlijk dat hij weg was. En dat was toch wel een hele nare smaak natuurlijk. Want dat hadden ze nooit verwacht. Er waren ze ook niet op rekening dat het zoiets zou kunnen gebeuren. Meneer Klompen, toen hij bij mij was, heeft nog verteld dat hij die hele nacht, toen ik niet terugkwam, heeft hij uit de raam gekeken. Misschien is er iets gebeurd, misschien een ongeluk of... Ze konden helemaal niet begrijpen wat er aan de hand was natuurlijk. En toen in de nachttreinen, dat herinner je nog wel waarschijnlijk, ja. Van Parijs naar Marseille, toen heb jij in het bagagenet geslapen. Ja, bovenin, ja. En toen zijn we op de boot gegaan, illegale boot, naar Haifa. En op de boot heb jij me gevraagd of gezegd van, ik vind Alex niet zo'n leuke naam, mag ik me niet anders noemen? En toen heb ik gevraagd, hoe wil jij je dan noemen? En toen zei je, ik wil David heten. En dat is in Israël David geworden, maar in Nederland zeggen ze David. En zo kom jij nog steeds aan die naam David, terwijl nog in je paspoort Alex staat. Ik denk vlak voordat ik naar de middelbare school ging, dat ze me verteld hebben wie ik werkelijk was. Als je als kind te horen krijgt dat je ouders niet zijn, dan in eerste instantie zeg je niet zoveel, want dat moet je eerst maar eens even verwerken. Als je daar dan een beetje over nagedacht hebt en uitgehuild bent en weer de draad oppakt, dan ga je je vragen stellen. En die vragen zijn dan, waar kom ik vandaan? Wie ben ik? Wie waren mijn ouders? Hoe is het gebeurd? Hoe heb ik het overleefd? Hoe waren de mensen waar ik ondergedoken was? Hoe ben ik in Holland terechtgekomen? Wie zijn jullie eigenlijk? Hoe komen jullie aan mij? Waarom hebben jullie mij? Waarom heb je mij uitgezocht? En dan gaan er een heleboel vragen spelen. En daar heb ik toen op dat moment voor mij voldoende antwoord op gekregen. Later uiteraard niet meer, maar op dat moment was dat voldoende. En heb ik daar vrede mee gehad. En was ik eigenlijk vreselijk trots op mijn eigen ouders. Dat die gedaan hadden wat ze hebben gedaan. Maar na de oorlog ben ik dus weer onder hun naam gegaan, onder de naam van mijn pleegouders. Want dat gaf minder complicaties. Op school, ze zeiden, dan gaan ze op school allerlei vragen stellen en zo. Het is makkelijker als je onder onze naam op school bekend bent. Maar ik voelde me weer ondergedoken. En nu zonder reden. Ik kon niet in het openbaar Joods zijn. Ik was toch nog onder een vreemde naam. En toch nog, maar nu niet omdat de Duitsers me wouden pakken, maar nu om... Ik weet niet wat. En het duurde veel langer dan de oorlogstijd. De oorlogstijd was maar 2,5 jaar die onderdrukte in de oorlog. Na de oorlog was het nog 13 jaar.
Ze hebben mijn broer direct opgenomen naar het leger. Dus de contact tussen hem en mij is helemaal, was helemaal geen contact meer. En ik ging op een dorp van kinderen. Dat is nou 10 kilometer van hier, in de buurt van Pardeschana. Dat was een hele grote dorp met kinderen. Ik was de enige kind die Nederlands kon praten. Ik kon geen andere taal. En de situatie was dat ik een klein papiertje kreeg, mijn naam en Nederlands. En ze hebben mij gezegd, ook als je gaat wassen, nooit dat papiertje van hier af mag halen. Dat moet altijd hier blijven. En nou, in dat dorpje was ik daar een paar dagen en ik kon met niemand praten. En ik wou praten, ik wou vragen, en ik wou mijn broer, ik wou weten waar ik ben. Ik wou ook contact hebben met die familie Klompen. En ik was eigenlijk helemaal alleen in de hele wereld. In het jaar 1948 werd onze kibbutz, die door Nederlanders opgericht is, werd gevraagd of wij een klein jongetje op konden nemen die hier in een interneringskamp zat. En die zich met niemand verstaanbaar kon maken, omdat er niemand was die Nederlands sprak. En de kibbutz heeft mijn man en mij gevraagd of wij bereid waren hem in ons huis op te nemen. En dat waren we. En toen is hij hier gekomen als kind van 9 jaar. Hij paste zich in onze familie direct heel goed aan. En wij konden het ook goed met hem vinden, hoewel hij natuurlijk in het begin door alles wat hij meegemaakt had vrij schuw was. Maar in de familie ging het. In de kibbutz ging het natuurlijk wat moeilijker. Ik was helemaal verdeeld van binnen en in de war. En het uitte zich dat ik niet meer goed kon leren en dat ik plotseling... Ik was wel goed in tekenen en zo. Plotseling kon ik helemaal geen tekening meer op papier zetten. Er werden alleen maar van die dingen. Ik was helemaal van binnen door de war. Niet door de war. Het was moeilijk. Ik wist niet wat ik ermee aan moest. En ik had niemand om dat mee door te spreken. Ik wist niet waarom ik zo anders was. Maar ik wist wel dat ik Joods was, maar dat het was waarom ik zo anders was, dat wist ik niet. Totdat ik Joden ontmoette. Ik dacht dat ik gewoon, zoals ik schreef, een mixpaksel was. Een mispaksel. En iemand die niet normaal was. De enige die niet normaal was hier. Met de problemen wat er allemaal in de oorlog gebeurd is met die 6 miljoen. Daar kon ik ook helemaal niet uitkomen. Dat plaagde me. Ik trok mijn haar uit mijn hoofd als het ware. Echt letterlijk soms. En ik kon daar niet mee over weg. Ik kon er ook niet met niemand over praten. Dat wilde ik ook niet. Betty die voelde zich daar, ja, die christelijke omgeving, denk ik toch nooit zo erg thuis. Ik heb me er altijd prima thuis gevoeld. Ik wilde het Jodendom door laten gaan. De Joden, het Joodse volk. Ik wist niets van Jodendom. En ik wilde het Joodse volk door. Ik wist dat er zoveel vermoord waren. En ik wilde het gewoon, omdat ik overgebleven was, wilde ik het door laten gaan. Maar ik durfde er absoluut niet. Ik voelde me daar schuldig over dat ik dat dacht aan de ene kant. Omdat mijn pleegouders christelijk waren. En de kerk zei dat iedereen die niet in Jezus geloofde, verloren zou gaan. En dus de Joden die niet in Jezus geloofden, zouden allemaal verloren gaan. Dus wilden mijn pleegouders, die hele goede mensen waren, die wilden dat ik
ook gered zou worden, dat mijn ziel ook gered zou worden. En die zouden heel erg teleurgesteld zijn of heel erg verdrietig zijn als ik dus wel verloren ging. En dat maakte mij een heel groot conflict. Ik voelde me schuldig tegenover mijn pleegouders die mij werkelijk opgevoed hebben, die al het werk eraan gedaan hebben, die nooit een cent voor zichzelf wilden hebben. Nooit. Ze hebben het op een spaarboekje voor ons gezet en alles, voor mij. Om zo ondankbaar tegen hun te zijn en hun zo teleur te stellen. Ik heb toen frontdienst verricht en op een van mijn verloven heb ik met een vriend, Louis de Groot, ben ik op zoek gegaan. En toen heb ik hem gevonden in de kibbutz in het noorden van Israël. En heb ik hem wat meer kunnen vertellen dan ik hem ooit verteld had, maar nog lang niet de volledige waarheid, want die durfde ik mezelf nog niet eens bewust te maken. Ik ben toen weer teruggegaan, het verlof was om in het leger. Ik ben daar ziek geworden door een omsingeling, te weinig water, een nieraandoening gekregen. En men adviseerde mij terug te gaan naar Nederland. Dat heb ik gedaan en dat was de zoveelste keer dat mijn broer Alex in de steek werd gelaten. Op een gegeven dag werd ik opgewacht in het weeshuis waar ik toen weer teruggekeerd was door twee rechercheurs. Die hebben mij verhoord. Ik heb toen bekend dat ik mijn broertje ontvoerd heb. En ik ben een jaar later, 1949, moest ik voorkomen voor de arrondissementsrechtbank in Middelburg, waar het misdaad onderviel, het onttrekken van een minderjarige aan het wettelijk over hem gesteld gezag. Een misdaad waar 9 jaar op stond. En ik herinner me die rechtszitting nog heel goed, waar de rechter ontzettend uitvoer tegen OPK, dat die zo slecht de situatie begrepen had. De rechter zei in zijn uitspraak, schrijft hij dat omdat de handhaving van de bestaande wettelijke bepalingen bestraffing van de schuldige eist, moest hij me wel veroordelen. Maar dan geeft hij zijn overwegingen. Hij praat over mijn jeugdige leeftijd, de grote rampen die het gezin waartoe hij behoorde onder de bezetting hebben getroffen, waardoor bij deze jongen een alles overheersende neiging ontstond zijn enig overgebleven broertje dicht bij zich te hebben. Kijk, hier zien we dat deze rechter bij een rechtszaak de zaken helderder zag dan OPK in 3 jaar tijd ooit heeft kunnen bedenken. Toen ik 18 was en moest kiezen voor adoptie. Mijn pleegouders hadden alles voor de adoptie klaar. En ik met mijn eigen wijze kop heb gezegd, nee, dat doe ik niet. En dat was een hele moeilijke periode tussen ons. Want ja, zij hadden gerechtelijk alles klaar. Alles was klaar. Ik hoefde alleen mijn handtekening te zetten. En ik heb gezegd, het enige wat ik heb is mijn naam. En die verkoop ik niet, die geef ik niet. Die hou ik, dat ben ik. Dat hebben ze altijd, denk ik, als heel moeilijk ervaren. En vlak voordat mijn vader stierf, toen heb ik dus ook een heel diepgaand gesprek met hem gehad. Want ik dacht, als ik het nu niet doe, dan is hij straks dood en ik moet verder. En toen heeft hij me eigenlijk niks nieuws kunnen of willen vertellen, weet ik niet. Maar ik denk op dat moment dat hij eigenlijk niks meer had te vertellen. Nou, toen waren we allebei tevreden. Toen ik in Amsterdam kwam wonen, was het voor de eerste keer dat ik onder mijn eigen naam weer kon. Sinds 1943. En dat was voor mij toch wel een groot moment. En de eerste Shabbat dat ik in Amsterdam was, kon ik openlijk gaan naar de synagoge, naar Shul. Met een sidoer in mijn hand en ik kon helemaal vrij, dat iedereen het kon zien, als Jodin de shul binnengaan, onder mijn eigen naam. En dat was voor mij de bevrijding. En die tweestrijd ging weg. Er kwam een harmonie, je kon één persoon zijn, je was niet gespleten meer. Dat was het moment van mijn bevrijding, toen ik openlijk deze shul kon binnengaan. Dat iedereen rustig kon zien, ik als Jodin op straat openlijk.
Dat voelde ik echt als mijn bevrijding, als het eind van mijn oorlog. Ik voelde me in de kerk of in het christelijke milieu geen vreemde eend erbij, denk ik. Ik voelde me dan wel thuis. En nu doen we er niets meer. We kennen elkaar al vanaf dat zij uit Indonesië kwamen. Het was denk ik in 48. Dus we kennen elkaar al heel erg lang. Ik heb mijn man in Israël ontmoet. Dat was nadat ik de studies in Engeland gedaan had en naar Israël ben gegaan. Daar heb ik mijn man ontmoet, die op een hoge Talmudschool studeerde. Ja, yeshiva. En 8 jaar geleden hebben we het besluit genomen om definitief naar Israël te verhuizen. Dan zijn we op Aliyah gekomen. Dit is het enige plaats waar ik me helemaal thuis voel. Geen minderheid of zelfs geen getolereerde minderheid. Zoals we in Nederland waren misschien. Hier ben je als Jood volledig vrij. Ik ben een Jood en ik ben er trots op. En ik denk ook dat mijn ouders dat zou willen dat ik als een Jood zou gevoed en niet als een christelijke. Want ik ben geen christelijke. Dus ik denk nu ook dat wat Is heb gedaan met mij, dat was eigenlijk de enige ding dat hij kon doen eigenlijk met mij. Ik ben inspector geworden van het ministerie van Education. Mijn wortels zijn helemaal hier in dit land natuurlijk. Ik heb hier 3 oorlogen gehad die ik zelf ook gevochten heb. En dit is mijn land. Ik heb wel schuldgevoelens nog steeds tegenover mijn broer. Die ik tenslotte voor de zoveelste keer uit zijn omgeving gehaald heb. Godzijdank is het allemaal goed gelopen, maar het had ook heel verkeerd kunnen aflopen. En daar heb ik nog wel eens nachtmerries over, nog steeds. En ik heb alleen maar door keihard te werken me in stand gehouden. Alleen maar werken om niet te hoeven nadenken. Niet je te verdiepen in de problemen. Het is pas sinds een 10 jaar dat ik echt de moed heb, de lef heb om op een bank te gaan liggen, een cd, een mooie cd aan te zetten en na te denken over wat er gebeurd is en vooral over de zinloosheid en het onbegrijpelijke van de Shoah. Pas toen we de boel gingen opruimen, toen pas ben ik die papieren tegengekomen en toen kon ik er eigenlijk helemaal niet in kijken. Toen heb ik het zeker 10 jaar weggelegd. Zo van, ik hoef even niet. En ja, dan langzamerhand willen je kinderen dingen weten. En die beginnen te vragen. En mam, heb je nou niet zus? En mam, heb je nou niet zo? Nou ja, en dan pak je maar eens de moed bij elkaar. En dan ga je maar eens in dat bundeltje kijken. Nou, dat heb ik gedaan. Minder stevig dichtgebonden dan vroeger. Vroeger zat er een touwtje om met stevige knopen. Nu zit er een elastiekje omheen. Shalom. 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 Wie geht es Ihnen? Schon so lange her. Ja, viele jaar. Wie lang is 46? Ja. Ja, zo ongeveer. Hello. Sie werden hier anschauen. Werden sich erkennen? Ich weiß nicht. Ich möchte von Ihnen wissen, wie es war, wie Sie mir gefunden haben und wie das gegangen ist und wie die Familie Fackler war. Afgelopen 4 maanden zijn onze beide kinderen Joods getrouwd en heel plezierig en heerlijk. En ik denk dat elke ouder zich zoiets mag dromen. Dus af en toe knijpen we onszelf ook van, is dit echt allemaal wel waar? Ja, het is waar.
Het is net alsof ik voor het eerst bij een begraafplaats kom. Ja, dat is toch wel heel bijzonder. Als je dat 45 jaar zeg maar nooit gehad hebt, nooit geweest bent. Maar moeilijk. Moeilijk dat het een realiteit is waar je bij komt. En dat het een hoogte heeft waarbij je je kan voorstellen dat je er inderdaad overheen gegooid bent. En ja, dat dan je leven eigenlijk pas verder begonnen is. Is heel onwezenlijk. Nu kom ik eigenlijk weer terug naar mijn oorsprong. En toen ik voor het eerst bij de Klaagmuur was, voelde ik eigenlijk alle stemmen van de hele geschiedenis van de Joden in de Galoet, van iedereen hier gaande. Alles van de Spaanse Inquisitie, van al die tijden die we gehad hebben, voelde ik hier. En dat was ik wat ik heel sterk voelde, dat ik daar dus ook een gedeelte van was. Ik vind het fijn om te komen en om hier te kijken, maar ik voel dat toch niet zo sterk. Ik voel me happy in Holland, denk ik. Ja, ik heb dat niet zo sterk als Stefke. Ik ben christelijk opgevoed en ik ben Joods, maar dus ik zit ertussen. Een zus en één nichtje en dat is dan de hele familie. Hè? Het is toch heel weinig. En daar heb ik nooit zo erg mee gezeten eigenlijk. En nu vind ik dat wel heel erg. Mis je het wel. Een Joodse neshama voelt zich het allerbeste om als Jood te leven. Dat is what it should be. 5 kinderen getrouwd, Joods getrouwd. En kleinkinderen die Joods worden opgevoed. En dat is wat ik altijd wilde. Ik wilde de continuatie van het Joodse volk.